Ja, goedemorgen, Fouke Dijkstra, ongediertebeheersing. Jullie hadden gebeld in verband met een wespennest. De telefoon stiet reed gleun bij ongediertebestrijder Fouke Dijkstra. In de Aroene jaren had er nog niet zo volle meldingen kregen van oerlijst toch wespennesten. We hebben momenteel, ik denk, om bij de 30 meldingen dijs. Dus ja, maar ja, elk telefoontje pak je net. Dus ik maak niet op de telefoontjes. Maar we weer rondbellen, want dan ben je ergens maar een jongen en dan gaat je telefoon weer. En dan laten we weer rondbellen. Dus ik ga soms wel een keer een harde telefoon dijs wel 80, 90 keer in. Dus ja, dan is het druk momenteel. Dat het aantal zo heeg leidt had te krijgen met de warme en droege maaitijd. De koningin is betiet begonnen met het lezen van Eikes. En dat worden er nu voorin van tijd alleen nog maar meer. En dat kan weer gevolgen hebben voor het wespenseizoen voor Takomier. Omdat we nou zo betierd zijn, willen ze wel beweren dat er misschien wel een twarrelleg komt van dieren. Dat er meerdere koningen uit zo'n nest tevoorschijn komen voor volgend jaar. Dus ja, hoe lang het volhoudt, dat weet ik net. 2000 jongetje, ik heel vol hier, druk hier. En ja, nou, dus juist het nou, want ik had mijn telefoon op werk, ik druk hem er even voorbij. Maar ja, 2000 jongetje weet ik hartstikke druk. Maar toen weer op een gegeven moment, oktober, we nog een wespen bestrijden. Dus ja, als dat de voorbode is, dan weten we nog wel wat we deze zomer doen hadden.